Ready. Kin het nije Tialf uit? Ja, zei de directeur van de ijsbaan, die het nou wel rendabel is, maar zeker geen grote winst maakt. Maar dat wordt alleen nog maar beter, nevens Derks. Omdat de energiekosten, die nu meer dan 1 miljoen op jaarbasis zijn, zeker gehalveerd zouden kunnen worden. En de andere is dat we de kapitaallasten die we nu ook hebben, niet zullen hebben. Ja, wis kin het uit, zei ik de deputaire. Ja, je mag ervan uitgaan dat wij dit soort dingen gewoon heel goed onderzocht hebben. Maar het bloedt altijd reken je met onzekerheden. Wel enige twijfel dus. Maar geen twijfel bij de oppositie. Het kind net uit, zei het stedenlid voor GroenLinks, Retse van der Honing. Ik ga ervoor dat dat net lukt. Dat kan alleen maar op het moment inderdaad de provincie heel veel geld insteekt en ik de risico's van die exploitatie neemt. Want de risico's lezen dus net bij de KNSB en de Noorderpartij, maar die lezen bij de provincie. Dat houdt dus in dat we daar meer schipsgeld in stappen met. Provincie de risicodragende partij? Nee, zei Derks, dat giet heel oorzaast. Zoals het er nu uitziet, komt Tialf in een vastgoed-BV te zitten en een exploitatie-BV. En hoe dat er precies uit komt te zien, dat zal moeten blijken in de volgende fases. Het is afwachten dus hoe partij in Tialf stappen wil. Dan nog een volgend vraagstuk. De Ljouwtriesbaan wil ik een 400 meter baan. Nou als ze nog 200 meter onroentjes. De rieders kunnen dan dus kiezen. En die weet het wel. Dan komen we hier niet meer. Dan gaan we in Leeuwarden schaatsen natuurlijk. Oud-directeur Jarko Nieweg zei dit in januari. Dat is echt eentje te veel. Waarom? Omdat de capaciteit er gewoon niet is. De vraag is er niet naar. Maar nevens de deputaire en de directeur van Tialf is het geen enkel probleem. Het biedt elkaar absoluut net. Het vult elkaar alleen nog maar aan. We hebben ook, ik weet niet hoeveel zwembaden in Nederland. We hebben 1 topzwembad in Nederland. En zo moet je het vergelijk zien. Dat wordt in twijfel lutsen. Maar ja, dat zal ik betjudden dat een deel van de mensen die hier nou rieden, uit de noordwesthoeken van Friesland, dat die dan naar jou te tageren. Ik zie je een beetje zwargelijk zijn. Ja, ik heb er wel op zich heb ik wel wat bedenkingen bij. En dan nog die topsporttrainingsbaan, dat we het nog heel toe hebben. Die moet ik mijn naam worden in de rendabiliteit. Al zullen alle ploegen, alle Nederlandse toprieders zullen erop zitten. En wij gaan naar een sport waar we bij de 5000 absolute toppers binnen in Nederland, dan is die baan nog net rendabel. Maar het levert wel winst op. Dat zijn medailles, gouden medailles. Op de vraag of dat het jou alleerwürdig is, man die het antwoordt.